In Breskens is vandaag een vliegtuigbom uit de Tweede Wereldoorlog onschadelijk gemaakt. Voor de ruiming van de 500 pond zware Britse bom werden meer dan 100 woningen ontruimd en moesten ongeveer 200 bewoners tijdelijk hun huis verlaten. Bijzondere dag vandaag. Ja, zeker een bijzondere dag. Dat gebeurt niet elke dag en dat is maar goed ook. De bomruiming, voormalige bom uit de Tweede Wereldoorlog. En ja, dat is toch altijd weer even een goede voorbereiding. Er zijn veel mensen bij betrokken. De veiligheidsdiensten natuurlijk, de EOD, onze gemeentewerken die het gebied hebben afgezet. Dus ja, bijzonder. En het is ook weer fijn, denk ik, vanavond als we kunnen constateren dat alles goed is verlopen. En hoe zit het met de bewoners? Wilden ze allemaal graag vertrekken of zijn er bijzonderheden? Ja, de bewoners die zijn vooraf goed geïnformeerd. Er is een veiligheidscirkel om het gebied heen. En dat betekent dat ongeveer 200 bewoners uit hun huis moeten vertrekken. Nou, de meesten doen dat 's ochtends al als ze naar hun werk gaan en die komen vanavond weer terug. En een aantal bewoners die hebben gebruik gemaakt van ons aanbod om opgevangen te worden in MFC De Corre. Waar ook onze mensen van de gemeente zijn om de mensen daar veilig de dag te laten doorbrengen. De explosieve opruimingsdienst Defensie verwijderde de ontstekers van de bom. We hebben hier dus een 500 ponder liggen. Die bevat 2 ontstekers, eentje achterop en eentje voorop. Daar hebben we 2 methodes voor om die te verwijderen. Als eerste de achterkant, daar zie je de ontstekers hier uitsteken. Daar hebben we de raketklemplaat voor. Die kunnen we om de ontsteker heen klemmen. Er zitten 2 patronen in deze uiteindes. Die dus fungeren als een raket. Dat werkt elektrisch. Dus die kunnen wij op afstand vanuit onze locatie die afzetten. En zal in minder dan een seconde zal de ontsteker worden losgedraaid. Kunnen wij allemaal zien op de camera's die hier rond hangen. Vervolgens als de ontsteker eruit is, zit er nog een slagpijpje in. Die kunnen wij ook op afstand trekken. Waarna het explosief wordt afgevoerd naar een springlocatie bij Oostburg. Op de springlocatie maakten de EOD'ers de bom klaar voor detonatie. Hiervoor werd de bom in een grote hoop zand gelegd. Toen eenmaal het moment kwam, was de knal een stuk kleiner dan verwacht. In de bom bleek namelijk geen springstof te zitten. Opgelet! Detonatie in 3, 2, 1...